Geef hem! Geef hem! Geef hem! Alloemelaloemelalei! Alloemelaloemelalei! In ieder geval, geen wegbal. Ik heb gezien hier, links, die zoekt voor het eerste. Hier rechts doet het liefste springen. Ja, en deze kunnen we allemaal voor zijn gang doen. We kunnen. Zoeten en weer vegels, zoen op boete. De koe is nog lang niet verzoeten, dus drink je nog één weer weg. Het is laat! Het is laat, de kroegen gaan dicht. En de koelkast op is altijd leeg. Verdomme nog één weer weg. Ja, in de koelkast op is altijd leeg. Je zit in de bar en denkt wat huur ik nou. De bankjes stoppen, dat is de show. Hier het café is van zijn apropos. De lampen aan, de schuifje toe. Wat is dat nou? Het is laat, de kroegen gaan dicht. En de koelkast stoppen zoals die ligt. Verdomme nog één weer weg. Ja, in de koelkast stoppen zoals die ligt. Ja, in de koelkast stoppen zoals die ligt. Je moest er gewoon nog in de wiezen rot. Zet je minstens 24 goed. Want de koelkast is hoe ze kamer op. Ja, wij gaan het zoeken! Het is laat, de kroegen gaan dicht. En de koelkast stoppen zoals die ligt. Verdomme nog één weer weg. Ja, in de koelkast stoppen zoals die ligt. Het is laat, de kroegen gaan dicht. En in de koelkast stoppen zoals die ligt. Verdomme nog één weer weg. Ja, in de koelkast stoppen zoals die ligt. Het is laat, de kroegen gaan dicht. En in de koelkast stoppen zoals die ligt. Verdomme nog één weer weg. Ja, in de koelkast stoppen zoals die ligt. Oh, super.